te quiere den simang aqui, boso tawata aqui nang tambe, com o primeiro-ministro senhor Eyman, como também colega senhor de mesa, também ainda com a explorar e mirar de facilidade que está word criar no momento nang aqui na APA e que naturalmente a word mostrar também arriba o desenvolvimento positivo que tem. Sin embargo, hoy nos queda poner un acento un tiki más arriba lo que por ahora mira acaba. Naturalmente, que un de barco con ting aquí fuera camina con un proyecto de cerca de nos que na Venezuela, que nos ha con hobby base tem proyecto sea de buscamento de gas of petróleo of qualquer mineral y ta sirve también como ejemplo para un proyecto grande com o quadro de aeroporto de marítimo toekomst de Aruba que nós apresentar algum ano passado, mais ou menos um ano e meio passado, caminha junto com a Holanda nós a explorar a possibilidade para criar pilar econômico adicional no nosso turismo, mirando que nós estamos rondonando de água, que nós estamos mirando turbia uma quantidade de barco e fora para que o turista punta que nós estamos ganhando com of não, of perde, possibilidade de perder também com e a base sei a criar ideia hora de vamos ver aqui que nós por assim economicamente com nós água rond de nós. Em área Caribe não tem hopi facilidade para pôr barco com profundidade hopi grande. Nós estamos buscando um lugar para pôr barco com profundidade que por chegar até 18 metros. Esse atualmente hobby está sucedendo na Trinidad. Nós temos uma oportunidade enorme. Nós calcular o impacto econômico para cada projeto assim que está 3,5 milhões de florins e nós está verwachten que o projeto de Seaway Heavy Lifting também surpassar esse em período de 6 para 8 lunas. Para nós ilustrar o tipo de projeto que nós fizemos no passado, hobby está oil and gas, barco grande que está bora petróleo. Aruba pronto lo também bora passeio petróleo ou gás, então inalo tem uma oportunidade enorme e para mostrar que o projeto não é nada chiquito, na é potrata que nós também que nós mistera charter avião de carga e luxim para 23 mais que 240 ton de mercancia para o barco aqui, dus esse mostra a envergadura do projeto aqui. Namens Seaway Heavy Lifting kan ik zeggen dat we heel blij zijn om hier in de poort in Aruba te zijn. Een paar woorden over onze operaties. Zo'n groot offshore constructieproject vraagt natuurlijk een hoop voorbereiding, een hoop planning. Alle dingen moeten op het juiste moment bij elkaar komen. In de supply line alles op orde krijgen. Neemt een hoop tijd in beslag en wij willen natuurlijk vermijden dat we tegen vertraging aanlopen, want wij zitten onder contract met de klant en daar moeten we op tijd leveren. In die supply line is van belang dat we de juiste contractors vinden, agenten. Damas heeft ons uitstekend geholpen daarbij. Maar cruciaal is ook medewerking krijgen van de lokale autoriteiten. En zover wil ik Aruba namens Seaway Heavy Lifting bedanken voor de flexibiliteit die we hebben gekregen, de coöperatie, de snelle respons die we hebben gekregen. Flexibiliteit blijkt ook uit het feit dat we samen hebben gekeken waar we onze spread, waar we later nog even samen gaan kijken, niet in Oranjestad neer hebben willen leggen, puur vanwege de omvang. En we willen de cruiseschepen uiteraard niet in de weg zitten. En daarom deze nieuwe locatie, die is ideaal voor de operaties die wij hebben. De infrastructuur, nou, we zijn mee aan het werk. We proberen dat voor elkaar te krijgen, heeft nog wat verbetering nodig. Maar dat geeft aan, en daarom denk ik ook dat als wij in het vervolgproject krijgen al, ja, denk ik, kan nooit zeker weten, maar een grote kans dat we weer terugkomen hier in Aruba. Want we hebben die quayside, ondanks dat die nog niet helemaal klaar is, maar wel al geschikt is voor onze operatie, is opengesteld. En ja, daar wil ik expliciet de waardering voor uitspreken namens Seaway Heavy Lifting. Ik heb met onze operationele mannen gesproken. Niets dan lof, tot dusver liggen we keurig op schema. Dus ja, dat is uitstekend. Ik wil u hartelijk bedanken daarvoor. Thank you. Thank you.